Voor een prottenbeesken zal het een bekend gezicht wijzen. Skiep op een Zeediek. Toch zou dit beeld aanstonds wel eens voorbij wijzen kennen. We hebben van RWO hebben we via een nieuwsbrief te jaren gekregen dat we de Zeediek net met heel die mooi tellen kennen voor de mestplaatsingsruimte. Ja, en wat betekent dat voor je? Nou, dat zou de consequenties hadden dat we stoppen met ons bedrijf. Als wij er geen over de groenvoedingplakkerij kennen, als we die regels net verhouden, dan is het hard erop. Als zat het nou liggen, dat zat het papier nou lezen, dan kent het niet meer. Dan moet het weer omschroefd worden en als het net weer omschroefd wordt, dan is het einde. Voor Wetenschap Friesland is het meer nijs dat de skippenboeren ophouden. De skip is belangrijk voor het onderhoud van de Zeedieken. Wanneer dat die aanjekjes doen, dan zullen wij zelf het gas meer maken op parkeringen, op de Zeedieken. En dat betekent nogal een behoorlijke extra werk voor het wetenschap, om het zo maar te zeggen. Dus wat Jim onbelangrijk bloed zat het nou is? Ja, wij binnen uiteindelijk kwam deze maatregel ik hoe het maat. En ben wij helemaal net blij met deze maatregel. En wij hopen dat daarna wat over te verhoren is.